Het is 6 uur, dus we zijn nu aan het afsluiten van Bombini for Business. De eerste dag, dag 1 hè. Ik sta tussen de minister-presidenten, meneer Rutte. Toch een leuke dag geweest, want u heeft niet alleen maar hier binnen gezeten. Nee, we hebben ook gesprek gehad met de gouverneur, met de regering. En ik ben op pad geweest in Autobanda. Maar het is hier echt waanzinnig. In 2013 was het idee, we gaan de economische relatie versterken. Ik was hier toen met een kleine handelsmissie met 7, 8 bedrijven. En nu zijn het er 45. 60 ondernemers, 70 bedrijven uit Curaçao. En weet je wat het mooie is als die ondernemers bij elkaar zijn? Die kunnen niet anders dan zaken gaan doen. Dat zit in hun genen. Dat zit in hun vrolijkheid, dat zit in het ondernemerschap. Dus daar gaan veel dingen uit voortkomen. We hebben gezien van Spar, de haven, TNO. Dat zijn de grote dingen die we gezien hebben. Nog veel meer. Ik vergeet heel veel. Er zijn allerlei contracten en toestanden getekend. Maar daaronder vindt heel veel nu plaats tussen al die bedrijven wat wij nu niet zien. Die met elkaar hun eigen contacten en programma's hebben. Oké, die gaan nog even elkaar ontmoeten en echt gewoon business met elkaar bespreken. Daar hoeven wij niet eens bij te helpen. Die hebben al lang contacten. Dit is het mooie. Dus we noemen dat vandaag de wisselende contacten. Maar dan puur economisch. Dat is goud waard. En dan gaat u nu even ontspannen? Nou, ho. Wij gaan hard werken. Wij gaan zo naar Pietermarië om daar te kijken naar hoe daar de ontwikkelingen gaan. En ook daar zijn we plannen voor later dit jaar. En vanavond uiteraard hebben wij de grote receptie van de gouverneur. Nou, José? Happy hour? Een receptie. Oh, ik dacht happy hour. Het zou wel happy zijn, ja. Hoe bent u onder de overeenkomst? Voelt u het als een zoethoudertje? Nee, absoluut niet. Daar hebben we eigenlijk hiervoor heel veel gesprekken en dialoog gevoerd. En we zijn in overeenstemming dat wij een juiste aanpak hebben, een integraal aanpak voor het adresseren, wat wel een prioriteit blijft voor onze financiële uitdagingen. Maar samen met economische groei, investeren en moderniseren van onze regering. En met deze overeenkomst kunnen we dan verder uitbouwen en uitwerken hoe de ondersteuning en samenwerking precies plaats moet vinden. Maar dat is ook al op gang, dus we kunnen heel snel reacties daarover verwachten. De man himself, Mark Rutte, is het een zoethoudertje voor Curaçao? Nee, natuurlijk niet. We zijn een relatie aan het bouwen die steeds meer gebaseerd is op gelijkwaardigheid. In het proces van 10-10-10 zit natuurlijk dat vanuit het Koninkrijk op het punt van rechtshandhaving en financiën nog een bijzondere verantwoordelijkheid is. En waar je naartoe wil, stap voor stap, is een situatie waarin je ook op die onderwerpen helemaal gelijkwaardig bent. Nou, zover is het nog niet. Er moet nog heel veel gebeuren. Dat is ook logisch, want dit zijn landen in opbouw. Het is pas, ruim 8 jaar geleden dat het plaatsvond. En als je nu, ja, bijna 9. En als je nu ziet al hoeveel er gebeurd is hier, dan ben ik daarvan onder de indruk. Maar ja, iets wat in tientallen jaren wordt opgebouwd, kun je niet in 9 jaar afronden. En wat volgens mij Eugène Ruggenaat probeert te doen met dit kabinet, is niet alleen die vraagstukken van rechtshandhaving en financiën bij een krimpende economie niet makkelijk te tackelen, maar dat ook op een manier te doen dat voor de langere termijn ook blijvend is. En de grootste legacy die een politicus kan achterlaten is niet alleen de problemen voor nu oplossen, maar op een manier dat ook voor de langere termijn bestendigt. Ook over kabinetten heen. En dat zou echt geweldig zijn. Maar dan hangt wel een aanwijzing boven zijn hoofd. Nee, dat weet ik niet. Kijk, wat ik... Healthy tension. Dus gezonde druk. Ja, exact, gezonde druk. Want weet je, daar hebben we weer een onafhankelijke scheidsrechter in. Die kijkt naar die financiën. En daar moet ik ook niet op vooruit lopen, want ik weet ook niet waar die mee komt. Ja. Nou, José, ja, jullie moeten... We gaan naar Pietermarië. Oh ja, we gaan naar Pietermarië. Zij is me een krat bier schuldig. Ja. Hey, je zou een papiermenten doen. Hey, die power zeker. Echt waar, het komt goed. Ik drink dat papier, echt waar. Oké, José. Wel Heineken, hè? Ja, maar geen reclame, sorry. Nee. Ja. Morgen zijn we weer, dag 2. Wat kunnen we verwachten? Nou, uitbreiden op verschillende thema's. De rode draad is natuurlijk innovatie. Toerisme een beetje en andere sectoren. En de enthousiasme, het is aanstekelijk. Ja. Ik ben zeer trots op Curaçao. Ik ben blij dat we dit hebben gedaan. En nu moeten we kijken wat de follow-up blijft. Want de truc is niet alleen bijeenkomen, afspraken maken, maar ook daadkracht en acties erachter. Oké, dank u wel. José en ik zijn morgen ook weer hier. Elke dag op de Facebookpagina van Governo di Curaçao. En dan hebben we ook de heer Rutte en de heer Ruggenaat. Oké, dank jullie wel. En nou, ga genieten in Pietermarië. We zijn dubbele ere. Ja, Rutte en Ruggenaat. Oké. Gaan we... Wij mogen
dan? Ja. Ik beloof er geen bier op, maar... Helaas. Het is een krat. Het is een krat, ja, het is een krat. Het is goed. Dank jullie wel. Succes. Thank you. Ja. Attention.